zelfbedrog. Je toonde eens verrassend empathie. Kon eindelijk de pijn in mijn hart voelen. Trok je snel terug? Wat dacht je te bedoelen? Met te veel aan ons denken wil ik niet. Je weet heus wel, een mens groeit slechts door tranen. Je hebt me zulke dingen zelf gezegd. Bepaalt alleen genot jouw levensweg? Heeft het nog zin je tot begrip te manen? Slechts één verzoek heb ik in zo'n geval. Spreek voortaan niet van liefde, empathie of vriendschap of zelfs sensitiviteit. Wie jou zou horen, werd erdoor misleid. Op hedonisme rekende hij niet. Door jou bedwelmd op weg naar zijn verval.